Wij geloven dat bier en Bijbel heel goed samengaan. Wij zijn IO Vervat. Wij zijn een studentenvereniging in Leeuwarden. We zijn een best wel grote studentenvereniging met meer dan 350 actieve leden. Het hele jaar door worden allemaal leuke evenementen georganiseerd waar jonge studenten heen kunnen. Vooral is het gericht een beetje op hospitality, maar gewoon iedereen die zin heeft in gezelligheid, nieuwe mensen ontmoeten en gewoon lekker open is. Wij zijn een christelijke studentenvereniging. Wij hebben de ene week hebben we een Bijbelstudie en de andere week hebben we een borrel met ook de studenten activiteiten. En wij geloven dat bier en Bijbel heel goed samengaan. De ene keer hebben we een Bijbelstudie en daarna gaan we vaak ook nog wel de stad in om een biertje te drinken. En we hebben natuurlijk de borrels zoals bij vele studentenverenigingen zijn. Nou, wij zijn Dionysus. Wij zijn een wijnstudentenvereniging. Dat betekent dat we een focus hebben op wijn en we proberen elke maand 1 of 2 proeverijen te doen. Daarnaast gaan we elk jaar op een wijnreis. Gaan we in Europa naar een wijngebied en daar gaan we gewoon een week lang langs allemaal wijnproeverijen en een beetje van de cultuur proeven. Wat kun je vertellen over Sempiterno? Wij zijn een algemene studentenvereniging, dus het maakt bij ons niet uit wat voor opleiding je doet. Het is wel alleen maar voor Nederlandse studenten. Hoe onderscheiden jullie van andere verenigingen? Nou, wat ik eigenlijk van iedereen hoor die zeg maar, voor het eerst bij ons binnen is gestapt, is dat je gewoon eigenlijk meteen met open armen wordt ontvangen. Iedereen is gewoon welkom en bij van die hele grote verenigingen heb je gewoon dat je soms eigenlijk alleen met je eigen club bent. En bij ons is eigenlijk iedereen kent elkaar. Ja, dat maakt het wel heel leuk.